Het Surinaamse Rumhuis heeft in samenwerking met de organisatie van de Nationale Kunstbeurs gisteren de Su Art Fair gehouden in de expositiehal van het Rumhuis. Michel Brahim, voorzitter van de Nationale Kunstbeurs, waardeert het dat het Rumhuis de beeldende kunst ondersteunt. Het Rumhuis heeft elke vrijdagavond een cocktailavond. De Nationale Kunstbeurs maakt van die gelegenheid gebruik om een deel van haar collectie te tonen. Deze avonden staan dus in het teken van entertainment en kunst. Brahim zegt dat hoewel er een virtuele kunstbeurs is, mensen nog altijd fysiek een beurs willen bezoeken. Hij geeft aan dat de Nationale Kunstbeurs mogelijkheden bekijkt om ook op andere locaties dergelijke exposities te houden. Dus dat betekent elke vrijdag kan men hier terecht? De komende vrijdagen absoluut. En we gaan ook nog op andere locaties ditzelfde doen. Dus we denken bijvoorbeeld aan een keer bij G-Art Block, een keertje bij Reditex Art Gallery. Dus we moeten de data nog concreet afspreken, maar we hebben wel de afspraak. Dus we zijn trots. Dus het is een goede mix met onze eigen kunstenaars. Ja. En het is een koopbeurs. Dus... ja, we hebben moeilijke tijden in Suriname, helaas. Ja, het is voor sommige mensen echt bijzonder moeilijk, dat beseffen we. We proberen dus ook onze toegang tot de beurs zo goedkoop mogelijk te houden. De digitale beurs is natuurlijk gratis. En de meeste werken zijn ook nog steeds goed geprijsd. Ja, dus ja, we hopen dat er ook voldoende gekocht wordt, want dat steunt de kunstenaar. Zowel jonge kunstenaars als kunstenaars die alom bekend zijn, hebben hun werken geëxposeerd op deze art fair. Opmerkelijk is dat niet alleen kunst werd tentoongesteld, maar ook het creatieve werk van muziekproducers bezichtigd kon worden op de expo. Kunstenaar Anand Dwarka zegt dat kunstenaars moeten proberen om hun werk op meerdere plekken tentoon te stellen. En dat hoeft niet alleen in de traditionele expositieruimten. Kunstenaars moeten vooral een goede inspiratiebron hebben, volgens hem. Mijn inspiratie zijn wat ik zie, wat ik droom, wat ik meemaak. En vooral meemaak. Hè. Want dit jaar ben ik 18 jaar lang als fulltime kunstenaar. En ik heb veel gereisd met mijn schilderijen, exposeren tussen binnen en buitenland. Dus in 18 jaar lang heb ik geëxposeerd 6 keer in Nederland, 1 keer in Chili, 1 keer Rosso, 10 keer in Venezuela. En behalve in Suriname, dus Suriname aantal bijna elk jaar. En ik vind het leuk, vooral ik heb ook samengewerkt tussen Surinaamse en buitenlandse kunstenaar. Dus als kunstenaar, je moet nooit in één hoek blijven. Je moet zoveel mogelijk samenwerken met tussen binnen- en buitenlandse mensen. Dwarka geeft aan dat de COVID-19-pandemie toch wel effect heeft gehad op de kunstwereld. Kunstexposities die hij in de COVID-periode heeft opgezet, hebben weinig mensen aangetrokken. Desondanks moeten kunstenaars niet opgeven. Het is volgens hem nodig om in dit vak alert te blijven.